Ik heb er een kast erop. Nou, ik was niet op te veel. Te laat. Nou. Zit uit. Zit ik ervoor? Hè? Zat ik er net voor? Nee. Ik kwam bij het liefde. Gaan we uit de drift in deze driftplaat afrijden, dan kom je niet zo vertrokken blijven. Ja, dat klopt, ja. Met de airbot aan, of met de later de druk aan. Dan is dat maar. Wow.